ja, het was echt wel tijd om op uitzending te gaan. Dus een Force Protection missie, dat houdt in dat wij adviseurs rondom Bagdad brengen, middels voertuigen en daarbij ook de adviseurs beveiligen. Het is veel meer blauw dan groen, dus zeker een leuke uitdaging om met z'n allen op te pakken. Maar het mooie aan dit werk is dat je kan wel getraind zijn op het hoogste, maar dat je ook gewoon dingen in een lagere geweldspectrum kan uitvoeren. De missie draait om adviseurs. Van over de hele wereld komen adviseurs die dan op verzoek van de Irakezen afspraken hebben door heel Bagdad. En wij als Force Protection Company, wij verzorgen eigenlijk het vervoer en de beveiliging van die adviseurs door heel de stad. Ik kan wel zeggen dat ik de beste band momenteel heb met een team die ik ooit heb gehad. Ik zit momenteel al bijna 6 jaar bij Luchtmobiel. Dit is wel de beste teamsamenstelling die ik heb gehad in deze 6 jaar, zeker weten. De slaapverblijven zijn vrij compact. We liggen met z'n achter op de kamer, dus dat is vrij klein. Je moet goed rekening houden met elkaar. Nou, kijk, als je hier dan op de gang komt, zie je natuurlijk al gelijk allerlei vestjes. Hier slapen eigenlijk de hele compagnie. We zijn wat verdeeld in bepaalde groepen, die je zo ziet. Meestal als je terugkomt van een rit, hang je lekker je vestje op, hier zo op de gang. Verder zie je ook nog wat kasten. Kijk, en dan komen we hier aan, hier bij onze kamer. Hier hebben we ook gewoon alle vestjes gewoon lekker opgehangen, zodat het gewoon lekker door kan luchten. Dan komen we hier door in de kamer. En ja, zoals je gelijk al ziet, is dat iedereen al een beetje zijn eigen privé plekje heeft gemaakt. Het is zelf mijn eigen bed. Ik heb lekker met wat beddengoed en wat andere zo heb ik het lekker dichtgemaakt. Zodat ik toch nog een beetje privé dingen hier zo heb. En ja, verder rusten we hier gewoon soms uit als we terugkomen van een lange rit. En dan hangen we hier gewoon op. We hebben een tv'tje gekregen van de vorige gasten van de vorige periode. Die hebben we overgenomen. En verder ja, is dit het plekje waar we dan verder rondhangen. Het leven op base is goed, wel wat ingesloten, omringd door T-walls. Dus die betonnen muren die raak je wel beu na een tijdje. Alleen de eetzaal is prima, de gym is goed. Uiteindelijk kunnen we een rondje hardlopen. Het is niet veel, 1,6 kilometer. Het is een prima leven hier. Mijn vrije tijd besteed ik veel met collega's. Bijvoorbeeld gamen, darten, vooral veel sporten. Er is ook een dojo en daar trainen we ook vaak. Nou, een workout ziet er voor mij het lekkerst uit samen met mijn collega. We sporen elkaar dan ook aan om lekker te gaan sporten. Dan gaan we een lekker bordje doen. Hij bouwt die vaak op, dus dan noteert hij wat. Dan gaan we even een half uur tot een uur helemaal aan het gas. En dan, ja, dan zijn we wel weer klaar voor de dag. Ja, we zijn hier op missie. Natuurlijk een hele duidelijke hoofdtaak 2 missie is het bevorderen van de internationale rechtsorde. Daar zijn we heel druk mee. Maar wij kijken ook met het schuin oog naar wat er in de rest van de wereld gebeurt. En we weten heel goed dat zodra wij terug zijn, dat we ook klaar moeten staan voor andere opdrachten. Dus ja, er wordt hier zeker getraind. We hebben hier een grote schietbaan waar we meerdere oefeningen kunnen trainen. We maken gebruik van de Nederlandse helis die hier aanwezig zijn. En als je dan zo'n complex scenario in deze omgeving met de middelen die we hier hebben kan ontplooien, dat is echt super mooi om te doen.
man bijsluiten, die kunnen over rechts aansluiten. Nou, we komen hier op de yard aan. Dan starten we met preps, die we elke ochtend starten. Dus eigenlijk per voertuig pakt hij dit pakket. Nou, wat zit daar zoal dan in? We hebben een tablet met erop het systeem ATAC. Normaal gesproken heeft de bodyguard ook nog een telefoon waar hetzelfde systeem op staat. We hebben een GoPro voor het vastleggen van de beelden uit het perspectief van de auto. We hebben eenmaal rook en eenmaal rook staat nog in het voertuig. Daarbij hebben we nog een extra batterij van de radio. En daarbij de radio's pakken wij altijd uit de wapenkamer. En dat zijn onze verbindingsmiddelen. Dus. Ik kom dan aan bij de ontlaadpijp. Die zorg ik dat ik met mijn buddy de wapens ga laden. Een soort dubbele check dat ik weet dat ik alles veilig doe. Ja. We zien nu dat het patroon in de kamer zit. Dat is voor ons een teken van hey, hij is geladen. Nou, dan gaat de wapen weer in de voorste stand. Safe. Dan is het wapen klaar voor de rit. Nou, dan plaats ik de CLS-tassen achterin. Dit staat voor Combat Lifesaver. Eigenlijk zitten in deze tassen alle levensreddende middelen om een slachtoffer stabiel te krijgen in het eerste kwartier. Zodat we daarna het slachtoffer kunnen overdragen. Een bodyguard-briefing is eigenlijk een briefing zodat alle adviseurs weten wat er eigenlijk tijdens de rit van hun wordt verwacht. Als ze openen en sluiten wij in ieder geval alle deuren. Of ze een vest moeten dragen, gordels om, etc. Dat soort dingen. My role here is as an advisor, and I do quality management systems, helping Iraqi educational institutes to develop a quality management system. The importance of the force protection, and it's the Dutch force protection that we've got today, is to just provide that security, that safety. Yes, it is transportation, but more importantly, they're making sure that we remain safe, secure, and they react to any potential or real threat whilst we're out on the ground, which is crucial to the operations of NATO Mission Iraq. Ik let erop dat ik als pakket altijd bij elkaar blijf. Dat betekent eigenlijk dat je gewoon kop kont soms moet rijden. Echt wel je snelheid moet aanpassen zodat er geen gaten vallen. Je wil er geen auto tussen hebben in principe. Je wil als pakket samen blijven. En dat is best wel belangrijk als je rotondes dan wel kruising oversteekt. En het is gewoon belangrijk dat VIP zich prettig voelt in het voertuig. Tijdens de rit ben ik eigenlijk vooral bezig met de route. In principe gebeurt dat voorin.
in het pakket. Alleen als het fout gaat, dan wil ik graag tijdig kunnen aansturen. En als er wegwerkzaamheden zijn of files, dan zal ik het team op de hoogte brengen dat we eventueel een andere route kunnen nemen. Over 30 jaar, als ik terugkijk op deze missie, dat ik dan echt wel denk aan een hoogtepunt uit mijn militaire carrière. En ook wel een uniek punt in mijn leven. Ik heb net mijn startfunctie als officier erop zitten en de rest van mijn carrière gaat nu beginnen. Dus het is echt een beetje een tussenfase. En hetzelfde met het thuisfront. Ik ben nu 2,5 jaar getrouwd met mijn vrouw die ook militair is. We hebben een lastig jaar achter de rug waar we elkaar heel weinig gezien hebben. Dus ik denk dat dit echt wel iets is waar ik met heel veel plezier en ook wel een beetje weemoedig misschien naar terug ga kijken naar dit moment. Ja, dit is ontzettend tof. Dit is een gebied, ja, dat ga je nooit zien in je leven. Tenminste niet als normaal burger zijnde. Ja, wie komt hier nou? We zitten hier naast het gebouw van Saddam Hussein, ooit geweest. Hebben ook een tour gehad daar binnen. Dus ja, het is onwijs gaaf om die historie zeg maar, van zo dichtbij mee te maken. Dus onwijs gaaf, ja zeker. Het thuisfront vind het soms best lastig en ik vind het zelf ook soms best lastig. Het is natuurlijk wel een lange periode, 5 maanden, waarin het logisch is dat we elkaar gaan missen. Tegelijkertijd is het ook een hele mooie kans om hier te zijn. En na 5 maanden ga ik weer naar huis en dan zien we elkaar wel weer. Dus dat is ook een leuke stip op de horizon. Ik vind het heel tof om dit te doen. Ik ben 26 jaar en ik rij eigenlijk met 8 man rond door en rond Bagdad. Ik denk dat niet veel mensen het kunnen vertellen later.